Goedemiddag. Kijk eens wat ik aan het doen ben. Kampeerboerin Joyce van Mini Camping de Visser. Ik ben op de camping. Je ziet het wel, er is nog niemand. We zijn nog niet open. 13 maart, dan ben je weer van harte welkom. Maar het is carnaval, denk ik, voor heel veel van jullie. In Zeeland vieren we dat natuurlijk niet zo. Tenminste niet in Zoutelanden. Nee, in Zoutelanden doen we iets anders op dit moment. In Zoutelanden wordt er ook Polonaise gelopen. Ik zal jullie het even laten zien. Hier is het geen Polonaise van verklede mensen achter elkaar. Hier is het de Polonaise van witte dekbedjes. Let op. Kijk, daar liggen ze. Allemaal achter elkaar, op een rij. Het moet weer gaan gebeuren. De chaletjes moeten schoon, dus ik begin met de dekbedden. Dan gaan ze in de Polonaise om de beurt. Hup, in de wasmachine. Als ze klaar zijn, door naar de droger. En als het helemaal gereed is, dan gaat de Polonaise door naar de wachtrij. Kijk, daar ligt hij. We zijn al een eindje. Een eindje. Eén chaletje, denk ik. De wachtrij. Met vier dekbedjes. Klaar voor het nieuwe seizoen. En je ziet het. Hier is het ook al schoon. De recreatieruimte wacht weer op jullie. Op jullie om daar heerlijk in te spelen. Dus de dekbedjes zijn aan de beurt. Dus we zijn weer begonnen. We zijn begonnen met de schoonmaak. Zoals gezegd, 13 maart zijn jullie weer van harte welkom. Kijk nog even op de website, want we hebben een heel leuke openingsaanbod, zoals vorig jaar, 2020, voor, dat ga ik een andere keer vertellen. Voor dit weekend wens ik jullie een heel leuk weekend. Hartstikke veel plezier met carnaval. Ik heb al gehoord en gezien dat er iemand met de schooloptocht meeliep die alles schoonmaakt. Nou Zeb, kom maar naar hier, ik kan je hartstikke goed gebruiken. Ik moet ook poetsen, dus als jij dat zo goed kan, je laat het zelf zien in de optocht, kom dan naar hier. Kom eens helpen. Ik heb je hartstikke hard nodig. Voor de rest, iedereen die niet poetst dit weekend, zet je muts op, gooi de serpentines in de lucht. Heel veel plezier. Maak er een leuk en gezellig weekend van. En zorg dat je er veilig en ongeschonden uitkomt. Veel plezier. Doeg!